Maar begrijp je goed dat het chauffeur niet aanwezig is? Ontsnappen is er net bij. Aan beide kanten van de dik hellen motorpolities vrachtwijn van de wei. We houden elk jaar een aantal van deze controles. Grote staande controles, maar eigenlijk nog veel meer kleinschalige mobiele controles. En daarbij blijkt dat er toch vrij veel dingen niet goed gaan binnen het vrachtvervoer. En daarom vinden we het toch nodig dit periodiek te gaan doen. Eigenlijk elke instantie die met vrachtverkeer te maken heeft. En dan moet je denken aan Inspectie Verkeer en Waterstaat, de douane, de VROM-inspectie, maar ook de Rijksdienst Wegverkeer. Die zijn hierbij betrokken vandaag. Alsmede de politie, Friesland, Groningen en Drenthe en de KLPD. Haast de helft van de vrachtwagenchauffeurs is in treding. Er zijn vooral problemen met de rietdieren, gevaarlijke stoffen en mankementen onder de auto. Dat zijn toch vrij ernstige overtredingen over het algemeen. De overtredingen die we vandaag gehad hebben, een aantal hebben betrekking op het vastzetten van de lading. Stuwage noemen we dat. En dat is toch belangrijk, want als een vrachtautochauffeur hard moet remmen en uit moet wijken en de lading met gevaarlijke stoffen komt op de weg, dat zien we liever niet natuurlijk. De Brabander Twan van Rooij verviert landbouwgif. Gevaarlijke stoffen dus. Ek van Rooij had de zaak net goed voor elkaar. De stuwage noemen ze dat. Dat is er zat al goed vast, maar er waren bepaalde punten te verbeteren. Dus dat is met die spanbanden, zeg maar. Had ik er niet genoeg overheen zitten. Kijk, ik kan wel moeilijk gaan doen, net als een paar andere chauffeurs die net hier waren. Ja, die krijgen alleen maar grotere problemen. En ik word vriendelijk behandeld. En ik behandel de politie en de RDW en alles wat erbij staat ook net zo terug. Ja, en dat resulteert dat ik daar nog koffie krijg en ik krijg nog een broodje. Dus ja. Wie deze tankauto uw deuren binnen de achterjachten steken. Reden om ik maar even onder de auto te kroepen. De algemene indruk die is goed, ja. Banden lijkt goed, de remmerij lijkt goed. Uitslag is wat aan de andere kant, maar ja, trommels zijn warm, dat betekent dus dat de remmen wel werken, dus ja, dat is akkoord. Gelukkig geen moed, we zijn ermee met de lampjes uitdraaien vanaf gekomen, dus het is weer een beetje geluk. En de rest klopt allemaal, dus... Soepel hè, die Friese politie. Ja, wel anders dan bij ons in Brabant, hè. Ik zou het wel fijn vinden als de naam van mijn baas niet op staat. Nee, die komt er niet op.